Kamehameha! Ha! Hogwarts Legacy Strijders. Daar zijn we weer in een nieuwe aflevering. Ik zag dat er in de eerste aflevering ultiem veel support was. Maar nu iets minder. Dus ik roep jullie er allemaal op. Als jullie willen dat ik doorga met deze serie, knal dan 3000 likes op de video. En geef hem gewoon veel support. Laat zien dat je het vet vindt. En als jullie willen, word ik een kwaadaardige tovenaar. Veel plezier met de video. We moesten ons melden bij Figgy-chan. Professor Fig. What the fuck? Waar is hij? Ik ben benieuwd. Ik wil even een bezem vrij spelen eigenlijk. Ik weet niet of dat vandaag gaat lukken. Ik denk het niet, maar... Hallo. Professor Snape? You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, Hij to is say sharp. the least. Oké. Unorthodox. It's inconceivable. It's... Ja, zeg maar. Fig, you have a visitor. Ja, joh, ik sta See naast je, what I can kerel. find out. Ja. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Hey, Figgy-chan. Wat? You accessed the restricted section? Ja. But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear Okay. everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Oh, maar wie zou het zijn? Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. Ah. First memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Maar dat was dus dat meisje wat dat zieke broertje had of iets. Perhaps this book will Toch? explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Zo, die George had ook gewoon nul chill. Die stapte in de koets met en werd opgevreten door een draak. Dat is zo pijnlijk, man. Dat is ook hoe ik neer zou willen gaan, maar... I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Shimaste. Don't neglect your studies. Nee. Your wand work is improving by the day. Ja, klopt. Dat is heel goed. Ik kan heel But goed met you'll mijn want wand to pay spelen. attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. Dat geloof You've ik done wel, ja. exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, nou ja. Weet je wat? Ik kan nu ook Don't gewoon... neglect your Wat? friends. You may be surprised by how much Gast, you can learn from them as je well. bent mijn moeder niet. Hij zegt, je moet dit doen, je moet dat doen, je moet dit doen. Figgy-chan. Luister, we zijn gelijkwaardig hier. Ik ga gewoon de hele dag met mijn stok spelen en that's it, oké? Wat moet je anders doen op een middelbare school, jongens? Ik heb het idee dat ik nog steeds in een hele lange tutorial zit of zo. Oeh, hier leer ik Expelliarmus. Oh, maar hier moet je ook echt op enemies dat doen. Avoid enemies by dodge rolling. Oké. Deze wil ik wel leren op zich. We kunnen dus deze 2 missies doen. Ik denk dat ik hiermee ga beginnen, maar ik weet niet of dit iets is wat je kan tracken eigenlijk. Dus je moet gewoon rollen en incendio gebruiken. Oké, dat kan ik dus combineren met die ene guy met de dual beach. Hallo! Oh, shit. Ik ben hier in de greenhouse. Is dit waar ze Hufflepuffen? Revelio! Hey. Hallo, Mora. Oké, ik heb Dittany Leaves. Hallo, ik kom hier een quest beginnen. Een kweeste. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh. Here, you'll need these for today's class. Ze is kawaii. Pas op. A little treat for your auntie. Ik heb, eerlijk jongens, ik heb veel te veel swag, man. Ik kom hier binnen en... Please welcome the newest Kijk me rose in our staan. garden. We do look forward to growing together. Kijk mijn outfit ook, jongen. Ik kom hier echt aan alsof... How thrilling it is to have everyone back together. alsof ik de eigenaar van Microsoft ben. Alleen al This year cool. will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. Knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root.
Oké. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? Ja, doe maar. First, let's protect our ears. Oh, zijn dit die schreeuwplanten dan? Die van Now, de film? Ja. Gast. Quickly! Place your mandrake in the new pot and cut down the soil! Kijk, kom maar. What the fuck? Fantastisch dit. Grappig dat ze dit erin hebben. Met al dit soort dingen denk ik steeds terug aan die oude games, man. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Maar wat is de nut? Wat krijg je dan een... Ah. Ik wilde nog zeggen, waarom zitten ze in I'm zo'n... very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. Zo'n greenhouse. All right then, off you go. Terwijl er zoveel kans is op schade, weet je wel. Maar ze kunnen natuurlijk spreukjes doen. Kon ik dat maar, jongens. Ik spijbel nu. Niemand weet waar ik ben. Ik spijbel. Ik ben aan het spijbelen. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in. Ben Yes, weer. Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Helemaal mee eens, professor. I enjoyed it. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting Dittany. Let us find you some seeds. I already Okay. have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Oké, dat vind ik goed. Dus dit is uiteindelijk, ik denk voor een soort van crafting of zo. Restorative properties make it a vital ingredient in Dus je the kan nu... Wickenweld potion. Oh ja, growth time 10 minuten. Oh. Dit doet me meteen denken aan zo'n mobile game van... Ah man, dit duurt een uur om te upgraden. Wil je gems kopen? Ja, doe maar. Hier. Zo'n insta-unlock gems, weet je wel. Oh god, oké. Dittany. Het staat nu hier. Dit is goed, toch? Krijg je 5, maar ik weet niet wat ik eraan heb, maar... Once it can be harvested, Potions, denk your ik. Dittany will be ready to use in Wickenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. Oké. Cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come Prettig. back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Prima. Zij is wel nice, man. Ik zou haar wel doen. Goed, waar was ik? Waar was ik? Ik heb een plantje in de pot. Duurt 10 minuten. Keep at it. Ik weet niet wat ik Hallo. met de Dittany kan. Saw you on your way to Hogsmeade. Nice Hou je work mond. in defense against the Hou je dark mond. arts, by the way. Hou je mond. Wacht, kom jij met me Excuse mee? Oh, jij komt met me Your mee. duel with Sebastian. And he's good. Kan ik dat plukken? Thinks he's really good. Hey, not I grass slaughtered prick. him. It was brilliant. Oh, Here we are. Home of the Oké. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. They'll Oh, dit zijn dan usable items of zo? Zoals L1 was voor items. Oh, ja. Kijk eens. Look at that. Oh. Anything they can get their mouths on. Oké, ziek. Een soort van granaat. Some of the garden last year Denk to ik. keep the gnomes out. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. Gaat hij mij nou niet aanvallen? Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba-tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Wel grappig dat ze planten gebruiken als een soort van hulpmiddel of ally in een... I suppose they In could prove combat useful dan. outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it Kijk is die food bijen. cabbage. It's chaos out there. Die bij ook van Trolls in stil hangen bij Hogsmeade me. and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary.
Dogweed and Deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Ja, goed plan. Je had ook gewoon kunnen zeggen... Hey, L1 is een granaat gooien. En die valt mensen aan. Dat zou top zijn geweest. We krijgen gewoon een hele spreekbeurt over wat er allemaal aan de hand is. Potverdomme. Ik heb gewoon een nieuwe spreuk. Is het nu klaar? Nee. Ja. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. Missing digits? Good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Oké. I don't care much for plants. Oh, dat is zo'n zure stab in haar ribbenkast. Thank you, Professor. But looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. As we herbologists Waarom lijkt zij op iemand die je kent? Tend to your plants and they'll tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Wacht eens even. Zit ze me nou uit te nodigen voor na de les? Bam, tjikkabonge, tjabonge, tjikkabonge, donketonk, tjikketonke, donketonk. Nou goed jongens, dat is plantenles. We gaan verder. Oh, Revelio! Daar heb ik niet zoveel aan. Ik wil alle Homora leren, man. Ik wil het open krijgen. Moet je eens nagaan wat ik allemaal kan als ik alle Homora heb. Hallo? Jammer in de Jenny? Oh. Hé, is een kistje. Zit ik op het vrouwentoilet? Dan heb ik serieus geld genakt van het vrouwentoilet. Dat zou top zijn. We can make this a real victory. Yes. That's the spirit. Zo, wat zijn ze arrogant allemaal, jongen. Ik zou nooit op deze school willen zitten. Veel te arrogant. Ik geef mijn brief aan iemand anders. Red shield with damage spells, like Incendio. Oekie. Kleurmatch gewoon. Twee keer ontweken. Incendio. Hoppa, oh, damage gek! Hier, eet mijn planten gek! Auw! Dat is 3. Oh mijn god, ik ben aan het sterven gek. Oh kut, oh kut, ik had niet door dat ik op een knop moest drukken. Oh, wat leem gast. Ik zag dat gele kruisje niet staan. Ja, ik weet hoe het werkt. Gewoon die combat is gewoon wonky. Nee, what the fuck? Waarom? What the fuck is waarom? Los! Ah, hier. Vuur op je bakkes. Mijn god, die damage is insane op hard mode. Wat de waarom doe je dat? Stinktovenaar ben je. Ga naar school. Oh, dat werkt zo slecht. En dan dat R2 als auto... Kun je dat niet veranderen? Want ik word er echt heel erg moe van. Ja, je kan aanvallen reflecten, maar ze hebben continu 24/7 shield omhoog, zeg maar. En dan moet je color matchen op het shield. Qua spreuk. Het is niet dat zij... Dat is ook bullshit trouwens. Want mijn shield kan echt maar 1 seconde up zijn. En die van hun altijd. Ik vind het echt super irritant. Want zeg maar R2 is je normale bap bap bap. Maar R2 inhouden moet je ook gebruiken om een spreuk te kiezen. Ik heb liever dat ik R2 inhoud de hele tijd. En dat bijvoorbeeld L2 de normale attack spel is. Dan kan ik die tappen. Ik kan dat ook niet aanpassen, of wel? Oké. Nou, dan stop ik ook al met janken. Nee, nee. Waarom doe je die stealth gast? Nee, stop. Oh mijn god, ja. Er zijn 2 hits op mijn bek. Verschrikkelijk, man. Ah, dit is zo irritant. Zie je, die Protego is al op voordat hij... En targets in de rug kun je ook helemaal niet vinden. Switch dat fucking ding, tering, man. Ja, reset. Waarom target je dat? Waarom? Oh, what the fuck heeft die klokkenschijf ermee te maken? Ik weet niet of ik hem hard mode kan uitspelen zonder dat ik daar kaal ben. En zij slopen mij, jongen. What the fuck? Ik had mijn shield en ik deed mijn stupefy counter. Protego. Give him what for. Incendio. Stupefy. Accio. Stupefy. Stupefy. Levioso. Ik weet niet waarom die nou weer dat doet. Ja,
Jezus, gast, doe normaal. Doet mijn teammate ook nog wat? Of volgens mij zit hij hier echt letterlijk alleen maar met zijn stokje te spelen. Oh, there goes my way. Accio. Stupefy. Levioso. Stupefy. Incendio. Levioso. 2 dood. Oh nee. Oké, we hebben hem bijna. Nou, laatste. Accio, kom hier. Kreng. Jezus. First try. Dat was echt zo bad, man. Victory! You've won the tournament! Zo, wat een gedoe. Maar we did the chat easy. I'm just pleased to have done as well as I did. Wauw, ja. And so it's... Great honor to present you simple. Oh mijn god, geef het aan mij. Ik ben zo benieuwd. It's been an honor. You earned it! You are a duelist to be... Allemaal voor een quota van 10. Wonder how my herbology plants are doing. Hou je bek over je planten. Ik haat jou nu. Ik ga jou gewoon pesten. Je hele... Nee, grapje. Grapje. Oh jongens, we moeten er weer in leren. Oh, Bob. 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 Expelliarmus. Eindelijk. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. No, no, no. Don't mind if I do. Ik ga deze vervangen met Expelliarmus. Zo, want dat per ongeluk onzichtbaar worden doe ik tenminste op zijn minst nog onzichtbaar per ongeluk anus. Oké, nou, we hebben een nieuwe spreuk. Dat vind ik leuk. Disarms wands or other weapons out of enemies' hands. Different type of enemies will react different ways when disarmed. Oké. Dat vind ik lekker. Hey, jongens, wil niet moeilijk doen, maar... code Rudy met checkout, hè. Als je hem op Epic Games stelt. Thanks, hashtag ad. Nice. 1050. Ik hoop dat ik nu wel daadwerkelijk een les krijg met andere scholieren, zeg maar. In plaats van dat ik het idee heb dat ik het allemaal alleen doe. Oké, wat wordt dit zo'n vage professor? Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. Ja. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Oh, die wil ik hebben. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. Precies. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Hey, let's go. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. Oké. Dat wil ik graag. When you might need it. Oh, ik had het 10 minuten geleden nodig voor een half uur ongeveer. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Oh, dat kan ik goed. Dat kan ik goed. Be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Oep, het is zo easy. Je hoeft helemaal niet voorzichtig te doen. Het is gewoon een kruisje. Oh, wat voorzichtig doe ik hier nu. En dan is de lepel eraf gesmolten. Niet te snel roeren, hè, Harry. Ik bedoel, mooie boy Mozart. I see most of you have not forgotten how to stir. Oh, ik ben de snelste van de klas natuurlijk. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients.
Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Oké, dus dat wordt het nut van herbology. May be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Oké, dus, maar ik moet dus altijd in dit klaslokaal mijn potions maken of zo? Want anders zou ik er nu al meer willen maken. My parents considered keeping me home from school this year after the room. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his Gareth office? Weasley. Ja. He did say that. He wants me to get more ingredients. Moet ik iets voor hem stelen of zo? Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? Nee, alleen met Ron en Ginny. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. Oké, dat vind ik fijn voor jou, maar het boeit me echt helemaal geen ene rotmoer. I'll get you. Fijn dat je zo bijzonder bent, you special little snowflake. Ik pak hier gewoon alles en dan hoop ik gewoon dat ik XP krijg. Accio. Revelio. Revelio. Geef me dat ook. Ashwinder Axe, ja joh. Kistje, geef me gewoon alles. Ik pluk gewoon alles. En ik heb ook helemaal geen zin meer om naar hokjes te gaan van leraren. Dat is het enige wat ik doe. Al die leraren, die willen allemaal mij in het hokje hebben. Ja, dacht je niet, hè? Nee. Weet je waar ik echt moeite mee heb met dit spel? Iedereen is zo mega verwaand. Of arrogant. En dan willen ze iets van je. En denk je, gast, hou gewoon je bek. Als dit in Holland was, dan had je gewoon een stoem gekregen. Praat gewoon normaal, man. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Oké, fijn. Oh, Potion Station onder. Oh, nu kunnen we het zelf gewoon maken. Horklum Juice. Hey, had ik niet alles moeten krijgen van zijn ding? Wat is dit? Oh, dit is een Edurus. Oké, dit is gewoon een betere defense. Wat kut trouwens, dat ik met alles moet wachten. Met de planten al en met brewen. Ja, dit is dan een paar seconden, maar... Gewoon het feit dat het je laat wachten is wel echt naar, man. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's Gaat hij ontploffen? Is het toch... Wait, it's not supposed to... Ah! Oh. Oh, wat mooi. Oh, wat mooi. Well done, Gareth. Oh, wat mooi. What now, Mr. Weasley? Oh, goed gedaan, Mr. Weasley. Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Oh, dat ben ik. Ik ben de accomplice. Ik bedoel, ik heb een alibi. Ik was een me. Revelio! Aha, ik zie de accomplice. Hij is right here. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Indeed. Zullen we liegen? I'm sorry, Professor. Nee, tuurlijk niet. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. Dankjewel. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. Okay. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you... Dat boeit me allemaal helemaal niks. I think each of us has had enough excitement for one day. Oké, we zijn klaar. Wow, dit is echt... Jezus, schroom kapot. Complete main quest, 2 van de 6. Ik zit nu echt even op het langzame stuk van het spel voor mijn gevoel. Met al die klassen voor het eerst, het is een beetje rommelig. Want nu moet ik weer met Nettie praten. Alleen Nettie, die is volgens mij heel ergens anders. Dus we moeten even kijken waar de main story is. Maar wat chill dat we nu eindelijk weer even naar buiten kunnen. Oh, dit is wel naar, man. Want ik heb hier nog geen teleport points. Zie je? Dus ik moet dat hele stuk lopen. Hagrid is nog niet eens geboren. Oh. Hé, maar dit is Hagrid zijn osso, toch? Of niet? Ik zit gewoon zijn geld te stelen. Revelio. Ik vind eigenlijk dat Lumos en Revelio en misschien onzichtbaarheid... Oh, kut. Gearshot is vol, ja.
Dat die allemaal op dezelfde knop moet staan. Dat je daarin kan switchen. Allemaal van die utility spreuken, zeg maar. Wow! Midden in de hemel. Is dat nou een enemy? Oh mijn god, jongens, een enemy. Mijn god, het is een enemy. Kom aan mij! Ha! Ik ben epic. Wat is dit? En nu? Incendio. Oh, man. I'm big braining. Ik weet dat ik de missie moet doen, maar... Oké, nu moet ik dus Lumossen, maar dan moet ik dit doen. En dan moet ik... dit doen. En dan moet ik hem... assignen. En dan moet ik dit doen. Het is zo'n omweg. Wow. Oké, ik ga wel eerst de missie doen voordat ik ga verkennen. Oh man, ik wil gewoon vrijheid. Al die stinkmissies. Kan ik dat ding nog looten? Kun je zwemmen trouwens? Is dat een ding? Of ga je dan dood? Ja, je kan zwemmen. Ah man, het zit ook al vol. Oké, ik ga wel meteen naar de winkel. Yo, ik ben in de Shire van Frodo. Jij. Ik heb jou nodig. Geef me een bezem. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. Heb je misschien iets om te huffelpuffen, mijn beste man? Heb ik niet. Nee. Gewoon dat. Ja. Alles verpatsen, neef. Bam. Bam. Hoppa. Ja. Hier. Neem dit. Mijn tas zit vol. Stik erin. Oeh, maar dit is een hele mooie hoed. Boeien. En ik ben een rijke tata. Hoppa. En wat kunnen we kopen? Helemaal niks. Wat is dit? Maxima Potion. Drinken spell damage. Oh, eindelijk. Er is plek. Maar nu. Oeh, kijk. Een kusje. Deze is echt... Oh, deze is aanzienlijk beter. Wow, oké. En aanzienlijk lelijker. Gadverdamme. Kunnen we nog Poyer modus gaan? Anders doe ik wel deze weer. Oh, wow. Het kan gewoon. Bruh. Nou, we doen wel dit. Jongens, ik weet dat mijn bril echt... gewoon meer sexy dan deze bril kan niet. Maar we gaan toch even terug naar deze. Ik heb het idee dat ik gewoon... beter speel met deze bril. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? Ja. Wakanda forever. We did not speak about it at the time. But I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Ga ik wel eerlijk zijn tegen haar? Of ga ik... Ik weet niet. Chad, moet ik eerlijk zijn tegen haar of niet? Oogbril, ja, maar nu ben ik intimiderend. Oké, ik ben wel eerlijk. Something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? Sorry, what the fuck maak jij allemaal mee in je zomervakantie? If I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form. Oh ja, maar dit is oversharing, man. Magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? Je kan nog niet opeens op tafel gooien dat je ancient magic hebt. But I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. Kijk, en dit is waarom je nooit eerlijk bent. Nu heeft ze weer meer vragen. Ik wil gewoon op vakantie. To both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. Ja, ik zou haast Gryffindor moeten zijn, hè? I wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. So this is why I know the way. Men like Rookwood and Harlow. Het zou... Fuck it, let to hear it. Ja. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. Ik zal even de samenvatting geven. Ze zei... Helemaal niks. Oh, daar is iets aan de hand. Oh. Ze gaat sowieso snitchen. Ja, dat dacht ik ook al. Snitches get bitches. Snitches are bitches. Bitches are snitches. Hallo. Moet ik nou vechten tegen 2 random punks? I have no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. Kijk ze ook staan dan daar. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oh, het zijn de gangstertovenaartjes. Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be serious. Avada Kedivri. Leave her alone. Ah, mijn bril is zo intimiderend. Nou, hier op je back. Hier, bab. Momentje, jongens. Ik doe even dit. In combat doe ik dat. Doe ik dit. Doe ik dat. Doe ik dit. Doe ik dat. Yep, Akio en je bent dood. Because you suck, man.
You suck. Is dat een sterkere? Want dit is echt... Oh, watch the light go out of Oh, your deze is eyes. sterker, want deze heeft een hoed op. Dit is zo Assassin's Creed, man. Pas op, deze heeft iets meer kledingstukken aan, dus deze is sterker. I'm not going anywhere. Expelliarmus. Oeh, wel een sterke aanval. Tell Rookwood to find me himself. Accio. Incendio. Expelliarmus. Dag. Accio. Kom even hier. Oké. Top. Man, dit is goed te doen. Expelliarmus. Ik heb geen toverstokje meer. Man, ik ben sterk. Oh, ik ben zo sterk. Ik ben zo sterk, What on mevrouw. earth just happened? I've never been accosted in such a manner. And so close to Hogwarts. Ja, inderdaad. Ik heb ook geen idee, mevrouw. Dat tuig van tegenwoordig niet normaal. Weet je, we zouden ze moeten afslachten. Met de Avada Kedavra. Avocado Cadavo. Hividi Krivi. You were right. I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Ja, is goed. You're a researcher? A historian, archaeologist specializing in Merlin's work and life. Oh, vet. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Ik wil met Merlijn praten en Merlin vechten. attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Oké. Fixtures? I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. Wacht, Merlin was Slytherin? Terribly fond of puzzles and enigmas. Oké, dat zijn dus de Merlin Trials. Top, ben benieuwd. It's just over there by my tent. Checken we binnenkort dan wel.